Een delegatie uit Brussel kwam een kijkje nemen bij een Zeeuws project voor zoet water en is onder de indruk. De vraag is misschien waarom is dit eerder bedacht? Het is eigenlijk een vrij eenvoudig model. En verder in deze uitzending. 2 wurgslangen naast een glasbak. En deze mensen gaan berenklauwen te lijf. Goedenavond. Zeeland loopt voorop bij het oplossen van het tekort aan zoet water. En dat wekt interesse. Vanuit de Europese Commissie is er belangstelling voor één van die oplossingen. Een afvaardiging uit Brussel kwam er speciaal voor naar een Walcherse camping waar een bijzondere installatie staat. Dit is camping Olmenveld in Sirooskerke-Walcheren. Een Europese delegatie bezoekt de waterzuiveringsinstallatie van Pure Blue. Deze installatie zuivert het afvalwater van alle campingbewoners tijdens het seizoen tot puur schoon water voor als irrigatie wordt gebruikt voor de landbouw. Pure Blue begon in Capellebrug in Zeeuws-Vlaanderen en bouwde eerst waterzuiveringsinstallaties voor cruiseschepen. Inmiddels breidt het bedrijf flink uit. De installatie op de camping in Sirooskerke kwam tot stand in coronatijd, mede door een Europese subsidie van €200.000. Het is een heel goed voorbeeld van hoe Europese en publieke fondsen van de provincie, van het Rijk, worden gebruikt door bedrijven, samen met bedrijven die cofinancieren, om sterker eruit te komen en hun bedrijf te laten groeien. Ze komen kijken omdat dit toch echt een heel mooi voorbeeld is van hoe de nieuwe infrastructuur van Europa bestendiger kunnen maken, beter kunnen maken, goedkoper zelfs kunnen maken. En dat we dat water niet iedere keer terug in de zee moeten pompen, maar dat we dat gewoon kunnen behouden in de natuur. This is from the toilet. De universiteiten van Wageningen, Utrecht en Gent en de HZ in Zeeland werkten mee aan de innovatieve technieken van deze nieuwe manier van waterzuivering. Bij mij in de studio verslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, dit is dus hier in Zeeland ontwikkeld. Hoe komt het dat zoiets dan juist hier ontstaat? Nou, we zijn natuurlijk omringd door zout water in Zeeland. De bodem is ook vaak zout. Zoetwater moeten we zelfs vaak halen van buiten de provincie. Ja, dus het is niet zo gek dat recyclen van zoetwater juist hier een impuls heeft gekregen. En wat is er dan precies zo innovatief aan wat dit bedrijf doet? Nou, het is duurzaam. Ze kunnen op een schone manier dat water zuiveren. Het is vrij compact en kleinschalig. Die gebouwen zijn niet groot op die camping, zoals je zag. Je hoeft ook geen grote machines of installaties neer te zetten. Dus het is relatief eenvoudig en daardoor ook goedkoop. En wat ook meespeelt, je kunt het zelf doen. Het proces is ook niet zo heel ingewikkeld om uit te voeren. Nou, al die dingen bij elkaar maken het innovatief. Maar is het dan ook iets wat grootschalig ingezet kan worden? Volgens die ondernemer wel. Je kunt volgens hem die technieken op een grote schaal toepassen. Maar dan moet je natuurlijk wel grote installaties bouwen. Nou, het is de vraag of daar dan Europese subsidie voor zou worden vrijgemaakt. Want heel veel Europees geld moet de komende jaren naar Defensie. Dankjewel, Marcel. Wil je 2 wurgslangen opvangen? Niet iedereen zal staan te springen, maar de 16-jarige Noah uit Rilland kon haar geluk niet op toen ze gisteravond die vraag kreeg. Ik zat zo helemaal naast mijn moeder van ja. Te knikken. Ja, heel graag. Omdat het dieren zijn waar normale mensen, zou ik maar zeggen, niet veel mee hebben. En daarom vind ik het leuk omdat ik ook apart ben. Zo zeg ik het altijd. Een man vond de 2 slangen gisteren naast een glasbak in Zoutelanden. En hij had de politie gebeld. Dus de politie belde naar ons en wij zijn gelijk gaan kijken natuurlijk. En daar troffen we 2 rattenslangen aan in een plastic terrarium. Mogelijk wilde iemand ze in de glasbak dumpen. De dieren zijn direct naar Noah gebracht, die vangt ze wel vaker op. En het gaat nu weer goed met ze. Ze hebben gegeten en hebben ook gedronken, dus voelen ook meteen weer wat sterker aan en wat actiever. Mogen ze die nou de volgende keer weer bellen, mochten ze een slang vinden? Ja, ik vind van wel. Altijd. Ik heb nog altijd wel een hokje over en anders bedenk ik wel iets. Jarenlang stonden hier op de Molendijk in Serenhoek verkeersremmers, aangelegd na klachten van bewoners over verkeer dat veel te hard reed. Maar wat blijkt nou uit onderzoek van de gemeente? De versmalling deed vrijwel niets. De snelheid daalde nauwelijks en dus zijn ze weggehaald. Komt hier van alles over de dijk, bussen,
tractoren. Soms dan erger is, want dan hebben ze net nog een beetje haast bij om er net voor te wezen. En dat was niet altijd veilig. Toch vinden niet alle omwonenden het een goede oplossing om ze weg te halen. Maar volgens de gemeente gaven de ongelukken de doorslag. Die gebeurde namelijk regelmatig. Dat is wel een keer of 5 gebeurd, zeker hoor. En mensen omvergereden met een fiets, daar niet, ze houden ondersteboven. Maar er zijn er veel die bij de fiets ook tegengeklapt zijn. De gemeente gaat de komende weken wel aanpassingen doen in de beleiding van de Molendijk. De voetballers van Hoek kunnen weer aan de bak. Na het successeizoen van vorig jaar is nu het vizier gericht op het nieuwe seizoen. Gisteravond stond de eerste training alweer op het programma, want over 40 dagen gaat de tweede divisie van start. Je speelt daar Gilles in, Gilles. Je speelt hem hierin en jij dribbelt gewoon daar naartoe. Ja? Hoek heeft nog ruim een maand om zich voor te bereiden op een zwaar en uitdagend seizoen in de tweede divisie. De Zeeuwse club promoveerde in mei als kampioen naar het hoogste amateurniveau van Nederland. En handhaven op dat niveau lijkt dan ook een logische doelstelling. Ik vind doelstellingen altijd lastig te formuleren of om te omschrijven. Je moet gewoon proberen en niet proberen. Je moet gewoon wedstrijden winnen. En als je wedstrijden wint, ja, dan blijf je erin. Hoek heeft 7 nieuwe spelers, van wie er 3 om uiteenlopende redenen nog ontbreken. De Zeeuwen Rick van Gogh en Timo Leibers zijn bijvoorbeeld nog op vakantie. Deze Marnik Steenpoorten uit Saamslag kwam over van JVOZ en is er wel vanaf het begin bij. De andere 4 nieuwelingen zijn Belgen. Dit is middenvelder Robbie van Houter. Deze Hamza Bouirouchane heeft een verleden bij onder meer de Graafschap. Noah Aalterman ontbreekt ook nog, maar van deze rechtsback Rousseau de Poorter wordt ook veel verwacht. Ik ben gekomen voor de rechtsachter, maar zoals ik zeg, ik ben een aanvallend type, dus ik hou ervan om op te lopen, voorzetten te geven. Ik ben ook explosief en snel. Ik ben nu 23 jaar. Door de promotie heeft me dat toch over de brug doen trekken om toch de stap te nemen naar de Nederlandse competitie. En daarin wacht het komende seizoen de ene na de andere topclub. Katwijk uit de eerste wedstrijd, maar ook gewoon de andere ploeg in de competitie stuk voor stuk toppers. Waar je eigenlijk vroeger op samenvatting veel voorbij zag komen, maar nu speel je er zelf tegen. We moeten onszelf niet bang maken of kleineren. Maar het wordt gewoon een uitdagend mooi seizoen, denk ik. De norm moet sowieso omhoog, omdat we natuurlijk tweede divisie voetballen. En die norm gaan we deze week wel bespreken. Dat moet dan leiden tot een flitsende start van de competitie op 16 augustus in en tegen Katwijk. Het is zwaar, moeizaam, je kunt er zelfs brandwonden van oplopen. En toch zijn er vrijwilligers die in hun vrije tijd helpen de reuzenberenklauw te bestrijden. De Stichting Landschapsbeheer Zeeland gaat sinds dit voorjaar elke week op pad met vrijwilligers om het enorme onkruid te lijf te gaan. Gewapend met een schop en zeis en met beschermende kleding aan zijn vrijwilligers samen met de Stichting Landschapsbeheer Zeeland aan het werk. Zoals hier in het gebied rondom het Veerse Meer in Kortgene. Nou, we zijn hier druk bezig met het bestrijden van de reuzenberenklauw. Een invasieve exoot. Waar heel Zeeland, een groot gedeelte van Zeeland eigenlijk wel vol mee zit. Het is oppassen geblazen voor de vrijwilligers. Want als je in contact komt met de reuzenberenklauw, kan dat leiden tot brandwonden. Nou, je hebt met name te maken met de haren die op de stam zitten. Die geven ook irritatie. Ik kan hier wel even een voorbeeld laten zien. We hebben hier dus de steel. Als je hier door dan kan je zien, die is hol. En er komt ook allemaal sap uit. Dat sap in combinatie met zonlicht geeft irritatie. En ja, dat kan wel echt hele serieuze blaren geven. Invasieve exoten verdrukken de aanwezige planten. Vanaf april start Landschapsbeheer daarom al met de aanpak. De kans dat hij terugkomt wordt steeds kleiner, omdat je de plant eigenlijk uitput. Dus door hem of weg te slaan, of af te graven, of te maaien, hou je het eigenlijk een beetje binnen de perken. Een kwestie dus van een lange adem hebben. Daarom zijn vrijwilligers nodig. En die krijgen ook veiligheidstips mee tijdens het werk. Bedek zoveel mogelijk je lichaam. En dus geen korte broek. En je ogen, die is ook heel belangrijk. Ja, in mijn ouderlijke huis in Middelburg, heel lang geleden, hadden we een berenklauw. En mijn moeder die liep een keer met haar blote arm langs. Die berenklauw was ook een hele hoge trouwens en die had een enorme wond. Een soort brandwond. Vanuit SLZ bieden wij een cursus aan, de exotencursus. En hierbij gaan wij dus verschillende exoten behandelen. Dus waaronder ook de reuzenberenklauw, maar ook de Japanse duizendknoop, springbalsemien en zo zijn er nog een aantal andere die daarbij aan bod komen.
Om erachter te komen waar die exoten staan, kan de stichting de hulp van iedereen gebruiken. Iedereen thuis die in de natuur loopt, wandelt, fietst, recreëert, die daar ook een plant aantreft, kan dit via waarneming.nl melden. En dan daar komt een mooi overzicht van. Dus dat gaat via het NDFF, dat is de Nationale Databank voor Flora en Fauna. Die brengen dat mooi in kaart. En wij kunnen hier aan het werk. Het was een koele dag met vooral vanochtend een aantal buien. Het werd 18 à 19 graden. Morgen is het droog. De zon zien we vooral in de middag. Het wordt een stukje warmer dan vandaag en er staat ook minder wind. En op onze site lees je nog over een gemoedelijke zeehondensafari die veranderde in een spannende evacuatie. 63 passagiers moesten op de Westerschelde van een rondvaartboot worden gehaald. Het hele verhaal vind je online in onze app en op omroepzeeland.nl. En dat was het voor vandaag. Ik zie je graag morgen weer om 5 uur. Tot dan en een fijne avond.